Wat doet de heer Pechtold hier eigenlijk nog? Herinner ik meneer Pechtold aan een dreigement? Nou ja, laat ik het noemen een belofte. Om in het buitenland asiel aan te vragen. Ik ben bereid om vanavond, hoe laat het ook wordt, u te helpen met uw koffers te pakken. Dat gaan we doen. En vertrek uit Nederland. Het was het proberen waard. Grachtengordel-elite, die staan eigenlijk nu, dat zie je ook vandaag, een beetje huilie-huilie te doen op de gang. Meneer Pechtold. Ja, voorzitter, even de onderbreking in de beledigingen. Noemde u het nou ook net koptax? Kopvoddentax. Kopvoddentax, ook een stijlvolle vergelijking. Ik heb uw tegenbegroting gelezen. Is het een serieus voorstel of moeten wij hier naar het Leids Cabaret Festival luisteren? Wat bedoelt u daarmee? Want ik wil gewoon eens een keer van u weten, u gooit er dan weer wat in. Wat is dat voor een tax? Nou, gewoon een belasting. Je vraagt een vergunning aan. Als je een hoofddoekje wil dragen, dat kost je 1.000 euro per jaar. Ja, voorzitter, als een collega hier met voorstellen komt en dat betekent een pet, de hoed van Plasterk, die vallen daar buiten of is een apart tarief? Nou, voor de heer Plasterk zou ik nog wel een apart tarief in het leven willen roepen, eerlijk gezegd. Maar nee, het is gewoon een kop voor de tax. Met andere woorden, een hoofddoekjesbelasting. Voor hoofddoekjes gaan wij een belasting invoeren. Via een vergunningplicht. Dat is ons voorstel. Collega Wilders, nou loopt u hier al een 20 jaar op dat Binnenhof rond. Ik geloof dat u nog nooit iets anders verdiend hebt dan belastingcenten. Waar u zo'n problemen mee hebt. En nou gaat u hier met een voorstel komen wat eigenlijk aan één schakeling van beledigingen is naar een bepaalde bevolkingsgroep weer. En u gaat me vertellen dat u dat verder niet uitwerkt, dat gewoon is, u gooit dat hier zo neer, u heeft daar geen omschrijving bij, het is gewoon een stukje cabaret, of niet? En dan is mijn vraag, wat doet u hier nou? Loop nou weg met die 9. Ze gaan toch niks toezeggen, ze gaan het niet uitrekenen voor u. Ik zou zeggen, hup, lopen. Dat zou u graag willen, maar ik zal u zeggen, meneer Pechtold... U heeft het eerder gedaan. U zou het graag willen, maar ik zal u zeggen, meneer Pechtold... Het zijn er geen 9, het worden er dadelijk 20 of 30. En u kunt nog zo vaak roepen dat wij weg willen gaan als u het wil... maar we zullen alleen maar met meer mensen terugkomen. Dat de PVV niets heeft met allemaal dat soort idioterie, dat spreekt voor zich. Ik ga me daar ook niet voor verdedigen. Ik zeg het nu 1 keer... En voor de laatste keer. En als u daarover doorgaat zieken, dan klimt u maar een boom in, meneer Pechtold. Ik wens u veel succes. Maar het effect is dat het niet meer 1-1 is. Maar dat iedereen al bij voorbaat zegt, Wilders, dat eigen gelijk van je, zwelgt erin. Zwelgt erin. Maar wij doen er niet aan mee. Nou, voorzitter, het is voor mij geen verbazing dat de heer Pechtold er niet in meegaat. Ik weet ook dat hij in Meppel en andere plaatsen meer te doen heeft dan alleen maar wetgevend werk. Maar los daarvan, mevrouw de voorzitter, gaan wij hier in dit land vechten voor de vrijheid van onze burgers. En dan dien je, mevrouw de voorzitter, een wetsvoorstel in waarvan je denkt dat het nodig is voor Nederland. Ik dien geen wetsvoorstellen of moties in om te zoeken naar een compromis. Ik dien geen wetsvoorstellen of moties in waarvan het maar de helft is van wat ik vind. Gelukkig zitten daar nog 20 mensen die voorstellen indienen waarin staat wat ze vinden. Wat ze vinden. En wij vinden dat de islam, mevrouw de voorzitter, een bedreiging is voor de vrijheid. Dus wat verwacht u nou van me? Dat ik een voorstel indien waar maar een tiende in staat van wat ik werkelijk vind, om dan te hopen dat het bij elkaar komt? No way. De heer Pechtold. Voorzitter, je bereidt je dag als deze, daar bereid je op voor. En dan zeggen mensen tegen je, zou die het doen? Zou die het doen? Zou die de grens tussen het politieke en privé nog verder gaan oprekken? Ach, schrijf dat weg. Voorzitter, ik heb die afgelopen 14 jaar veel met de heer Wilders de Degens gekruist. Maar altijd op politieke ideeën. Zeker. Op overtuiging. Dat gaat dan weg. Voorzitter, misschien dat de heer Wilders het zelf kan doen. Ja? Gaat u verder. Maar die grens van dat privé zijn we eigenlijk niet overschreden. En ik heb veel respect voor hoe u vanuit uw privé-situatie ongelooflijk veel te verduren heeft. En ik zal er iedere dag voor staan om alles wat daarvoor nodig is, om dat te beschermen, om dat hier te verdedigen. Dat heb ik altijd gedaan en dat zal ik blijven doen. Maar die grens die u nu ook weer overschrijdt, is voor mij tekenend, meer dan tekenend
van de wijze waarop u probeert anderen weg te zetten. En dat is sneu. U heeft uw punt gemaakt. Voorzitter, ik wil er toch even op reageren, want er bestaat echt geen grotere hypocriet in deze Kamer dan de heer Pechtold. En zijn interruptie net is de grootste hypocrisie die we van deze dag waarschijnlijk nog gaan meemaken. En ik breng de heer Pechtold in herinnering 2010. 2010. De PVV gedoogde net. En hij was degene die toen hier vanaf dit spreekgestoelte een debat aanvroeg vanwege privéperikelen van een aantal PVV-Kamerleden. De ene zou iets met een vrouw hebben gehad die minderjarig was, de ander zou weet ik wat hebben gedaan. De helft bleef gelukkig niet te kloppen, mevrouw de voorzitter. Allemaal privézaken. Allemaal. Dat is bij de heer Pechtold wel anders, vrees ik. Allemaal. Privézaken waar de heer Pechtold opstond bij de regeling van werkzaamheden nog dezelfde dag, dezelfde dinsdag, een plenair debat aanvroeg en hier toch ging zeggen, mevrouw de voorzitter, schande wat die PVV'ers allemaal privé uithalen. Schande wat ze allemaal. Hij zei zelfs, samen met GroenLinks overigens, die mevrouw Hassema die daar ook aan meedeed, de heer Pechtold zei zelfs toen, ik wil een gedragscode. Een gedragscode voor Kamerleden. Nou, daar hoor ik u nu niet meer over, hè, meneertje Pechtold. Nee. Meneer Wilders, dat vond u toen ook niet goed, neem ik aan. Dat gebeurde. Doe die mee in het debat, voorzitter? Nee, ik vraag het aan. Dit was mijn antwoord. Voorzitter, Nederlanders die nu kijken naar deze voortgang van de formatie, die voelen zich zo ongeveer zoals de heer Pechtold er nu uitziet. Uitgeblust. Katerig. Somber. Rimpelig. Een geslagen man. Voorzitter, wij nemen die mensen serieus. Wij spelen geen Haagse spelletjes over was je dat toen of was je dat toen niet. Wij nemen die mensen serieus. En u zou dat moeten doen. In plaats van een schaap te staan lachen aan de interruptiemicrofoon. U zou dat moeten doen. Daar zou u wat van leren. Voorzitter, allemaal dubieuze spelletjes en allemaal... Als er hier iemand al 25 jaar betaald door de belastingbetaler rondloopt, dan is het de heer De Wilders. Het is de koploper Den Haag. Het is de koploper. En ik weet dat u iedere zondagmorgen, want als ik een keer wakker ben, dan zie ik weer Wilders twitteren over de peilingen. De feiten, meneer Wilders, is dat u 3 verkiezingen op rij verloren heeft. In de Senaat, in de provincie, in de gemeenteraad, als u al meedoet. Dat moet u die mensen vertellen. Ik schreeuw, ik maak onrust, ik zet groepen tegen elkaar op. Ik beloof u dat ik er 0 binnenlaat, maar op het moment dat ik aan de slag ben, lever ik dat allemaal weer in. Het is een hoop lawaai maken, het zijn moties van wantrouwen en het stelt 0-0 voor. Dikke 0. Mensen persoonlijk proberen te tarten. Meneer Wilders, ik al 12 jaar kan u aan. Het doet me geen malle moer. Wat ik jammer vind is dat na die tijd die club van u niet nog zo verder gedecimeerd is dat we langzamerhand die langspeelplaat ook eens echt kunnen neerleggen waar die hoort, in het museum. Dat is... Nogmaals, ik zei het al, de heer Pechtold heeft het echt moeilijk. Hij heeft het echt moeilijk. Hij gaat nou in één keer nog wilder om zich heen slaan en allemaal over decimeren. En mijn partij... Wat er al van waar is ook, is nog altijd vele malen groter dan de uwe. Van peilingen tot in de werkelijkheid. Dus en u bent een beetje in paniek aan het werken, meneer Pechtold. Want u weet dat u toen u dat penthouse niet meldde, dat u daar fout zat. En dan gaat u over mij praten, over verdachtmaking. Het zijn feiten en half Nederland ziet dat ook. Als je cadeau krijgt van de ambassadeur, meld je dat. Als je niet doet, ben je leugenaar. En nu, met een ander debat, gaat het weer over een memo. Waar hij opnieuw niet de waarheid heeft gesproken. Dus u kunt wel, als ik dadelijk naar mijn stoel weer ga zeggen van nou, dat partijtje van jou en hij wil alleen maar discrimineren. Maar u draait om het antwoord heen. U heeft gelogen bij het penthouse en hier. En u geeft het, in tegenstelling van de collega's die wel praten over onwaarheid, geeft u het niet toe. U bent, meneer Pechtold, een heel klein mannetje. Kijk. Nou, dat kan harder, mannen. Kom op, ietsje harder. Goed, dan... Meneer, voorzitter, ja. Een kleine afsluiting. Als dat beeld wat de heer Wilders zo van mij heeft klopt, dat ik altijd lieg, dan zou ik zeggen, waarom bent u vandaag verbaasd? Waarom bent u 15 november verbaasd? Waarom bent u überhaupt verbaasd? Hoe anders is het vandaag? Wat is ons land vreselijk te grabbel gegooid? Wat zijn onze belangen verkwanseld? Heel veel Nederlanders zijn vreemden in hun eigen land geworden. De heer Pechtold. Voorzitter, dat ideaalbeeld van vroeger, over welke periode heeft de heer Wilders het dan?
Nou, de heer Wilders. In ieder geval in de periode voordat u in de politiek zat. De heer Pechtold. Voorzitter, dus dan hebben we het voor 2000, ja, voor, de lokaal... 18, voor 1850 ongeveer. Voor 1850 was de heer Wilders erg tevreden hoe wij met onze ouderenzorg omgingen. Dat heeft u uit de boekjes gelezen, hoe je dan als weduwe bij de kerk een gulden kreeg om met je kinderen de week door te komen. Hoe er onzekerheid was in dit land of er weer een buitenlandse macht binnenviel, want Europa was zwaar verdeeld. De sociale voorzieningen, ja, in Veenhuizen, zoals een van mijn bedovergrootvaders, die weduwnaar was en die daar naartoe werd gebracht. Dat was het ideaalbeeld. Meneer Wilders, toen we nog onze kolonie hadden, Indonesië, met miljoenen moslims daarin, onder onze verantwoordelijkheid. Is het dat beeld of zit ik ernaast? U zit ernaast. Het beeld is het beeld van het Nederland dat Nederland was. Dat niet zijn soevereiniteit had overgedragen aan de Europese Unie. Dat nog ging over zijn eigen geld. Dat de baas was over zijn eigen begroting. Dat zelf ging over zijn eigen grenzen en immigratiebeleid. Een land dat zelf bepaalde wie ze binnenliet in een huis en wie niet. Een sterk land. Een land waar ook geen islam zijn intrede had gedaan. Een land waar we trots waren op onze eigen identiteit. En door mensen als u, meneer Pechtold, u bent er misschien wel het grootste prototype van, hebben we dat allemaal weggegeven. Weten we niet meer wie we zijn. Zijn we niet meer de baas over ons eigen land en hebben we de islam bijna voor heilig verklaard. De heer Pechtold. Ja, voorzitter, zo zie je maar dat het van belang is dat het geschiedenisonderwijs in dit land bij dit kabinet veel aandacht krijgt. Ik ben blij dat de premier het zelf ook in zijn lessen maatschappijleer aan de nieuwe generatie. Wij zelf, de heer Wilders en ik, hebben die kans niet gehad om les te hebben van een premier. Maar dat het zo ongelooflijk belangrijk is om onze identiteit en nationaliteit niet tot een soort eenheid van de eeuwigheid te verklaren. Want juist de vooruitgang, juist de verandering, juist dat je niet meer zorgen hoeft te maken of een grens wordt binnengevallen, maar dat je als continent daar samen afspraken over kan maken en daardoor je welvaart vergroten. En voorzitter, inderdaad, het is elke keer toch weer even die islam, hè? Het is die islam. Niet even. Maar het is elke keer bij de heer Wilders die islam. Maar inderdaad, dat land ook van uw voorouders, Indonesië, het grootste moslimland ter wereld, was toen door ons onderdrukt. En nu, ja, gaan we op een andere manier wereldwijd met geloof om. Maar juist die verandering maakt ons krachtig. Juist van bedreigingen kans maken maakt ons krachtig. En ik vind het wereldbeeld van de heer Wilders zo somber. Het lijkt me zo moeilijk om 's avonds in slaap te komen. Voorzitter, dank u wel. De kijkwijzer kan nu weer naar geschikt voor alle leeftijden.